daar zitten we dan, jongens. We zijn weer een zwerver. Ja, dit moet ik voorstellen. Voor de mensen die zich afvragen wat gebeurt hier allemaal. De vorige keer hebben wij een date gefixt, namelijk Hanna. En in deze game moet je twee keuzes maken. Twee keuzes en je moet hopen dat je de beste keuze maakt. En deze dametje zegt zo te zien. Wat denk je van mijn leeftijd? Oh boy, dit kan niet goed komen, hè? Maar oké, wat gaan we zeggen? Misschien moet je een salade nemen om je figuur te houden. Is het niveau al zo laag gegaan? Ik ben bang voor deze dame. Of misschien een ijsje net zo sweet als jij. Ik ben lichtelijk bang, want ik durf niet over haar figuur te praten. Dus we zeggen wel een ijsje. Geen flauw idee wat dit met leeftijden te maken heeft. Oh. Hey, nou, dat was zo te zien de bedoeling. Hey, yo, hey. God, Hanna gaat weer wat zeggen. Het was heerlijk. Oh, waar zou jij ervoor willen zorgen? Maar hoe gaan we dat doen, jongens? Ik zeg trouwens één ding. Dit dametje houdt van slaan. Wat gaan we kiezen? Laten we de Duitse stijl doen. 50-50. Is dat slim? Of we gaan van... Sure, dat is een mannending, my lady. Weet je wat? Ik ben een zwerver. Ik kan niet veel geld verliezen. Laten we 50-50 doen. Niet meppen, hè? 50-50. Ah, ze keurt me af. Ze loopt langzaam weg. Busted. Ja, ik ben nu zo sad. Wat de hel? Wat zijn dit voor reclames continu? Nou, er blijft één keuze over. Wij betalen het wel. Ik weet niet van wat voor geld, want we hebben niet zoveel geld. Maar we doen wel alles voor haar. Ah, we zijn nu bij de butler. En zo te zien is hij boos. Hij gaat zeker meppen, hè? Maak je nou een grapje? Het is nog niet eens half betaald. Zie je? Want wij zijn een zwerver. Maar wat gaan we doen, jongens? Oké, sla me niet. Ik werk voor je. Kan ook. Ik denk dat deze gast gaat meppen. Hey, willen jullie vaker dit spelletje? Druk op het duimpje hoor. Abonneer en laat achter in de reacties welke app ik de volgende keer moet doen. Of we zeggen... Geen zorgen. Relax, bro. Relax. We zeggen gewoon chill. No worry, chill. Oké, no worries, chill. Waarom word je hier altijd gemapt? Maar ik heb helemaal geen zin om te werken. Kunnen we hem niet mappen? We zeggen wel, oké, don't beat me. Ik werk wel voor je. We zijn echt aan het smeken. We zijn in de keuken beland. Oh, we hebben hier een Karen. Waarom is iedereen altijd boos? Gaat zij mij ook meppen? We moeten soep serveren. Kom op. Geef ons een kom of geef ons een plaat. Weet je wat? Geef ons een bol alsjeblieft. Want ik denk echt dat zij gaat meppen. Het is vandaag zonder map. Dametje, zonder map. Oh. Oh. Dat was zo te zien wel de bedoeling. Ik ben zo'n goede gamer. Oh, komt ze weer boos naar binnen? Zij is wel vaak boos, hè? Nu is het wijntijd. Ik wil echt niet dat zij gaat mappen. Zij lijkt mij zo'n type die echt heel veel spieren in de handen heeft. Geven we het linkerglas of geven we het rechterglas? Wat moet ik hiermee? Wat wil je van me, dametje? Weet je wat? We zeggen wel rechts. Oh god. Ik zei het toch, zij is gemeen. We geven wel de linkerglas. Ja, loop maar weg. Oh god, hebben we iets laten vallen? Ze is gewoon weer boos op mij. Oh my god, heb jij dit kapot gemaakt? Maar wat gaan we zeggen? Ja, sorry, het was mijn fout. Sorry, baas. Of we geven Lorenzo de schuld. Het is sowieso Lorenzo. Deze kun je krijgen, Lorenzo. Waarschijnlijk gaat hij ons mappen, hè? Hij gaat mappen. Oké. We zijn bij level 14, blad. We zien hier zo te zien een gouden label. Wow, dit kan onze ticket om hier weg te zijn. Maar wat gaan we doen, dames en heren? Wat gaat de zwerver doen? Wat ga ik doen? Gaan we hem houden of gaan we hem verstoppen? Weet je wat? We nemen het mee. Neem het mee en ren weg, jongen. Waarom zijn reclames zo raar? Waarom is die gast naakt? Oh god, we zijn betrapt. Oh, daar is Lorenzo weer. Heb jij dit gestolen? Heb jij dat gedaan? Gaan wij hem weggooien en wegrennen of we zeggen nee? Het was weer Lorenzo. Altijd weer Lorenzo. Zullen we dat gewoon weer zeggen? Waarom heb ik trouwens ook een lepel op mijn hoofd? Het was Lorenzo. Ja, die hadden wij verdiend. We gooien het wel weg en rennen weg. Hier. Waarom kijk ik blij? Ik heb net een gouden lepel weggegooid. Waarom ging hem gewoon niet wegrennen met de lepel? Je moet gaan rusten. Maar wat gaan we doen, dames en heren? Gaan we slapen op de bank of gaan we slapen op een bed? Zullen we slapen op de bank? Hier hebben we een hoofdsteuning en niet bij een matras. Big brain. Nou, laten we slapen op de bank. Oh god. Dit sloeg zo nergens op. Oké, dan slapen we toch wel op een bed. Als dat moet, dan doen we dat. Hallo? Yo, ik ben echt een gelukszwerver, joh. Waar is onze jas nu heen? Het is ijskoud. Je houdt het niet meer langer vol. Wat gaan we doen, dames en heren? Dat is zo te zien een aansteken. Gaan we hem teruggeven aan de owner? En ik zie dat de owner, de eigenaar, iets in zijn handen heeft. Misschien geeft hij terug. Of we pakken de aansteker. We pakken de aansteker. Oké, hij gaat weer meppen, hè. Zo onnodig. Het is maar een aansteker, joh. Nou, dan geven we hem toch wel terug aan de eigenaar. Hier. Geef me alsjeblieft je sjaal of iets in die richting. Dankjewel. Gangster.
Geef me dat jasje. Geef me dat jacket. Oké, maar wat gaan we doen? Gaan we zeggen gewoon nee? We gaan resisten. We gaan onszelf beschermen. Of we geven het hem, want we hebben geen zin in gezaaid deze keer. Weet je wat? Wij gaan onszelf beschermen. Resist. Oh, hij gaat mappen. Oh, hey, we zien hier die andere zwerf. Waarschijnlijk gaan we in zijn winkelkarretje kijken. Gaan niks stelen, oké? Okay? Gaan wij kijken? Nee, dat doe ik niet met een medezwerver. Oh, ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk ga ik kijken. Waarschijnlijk gaat hij mappen, hè? Oh god. Oh god. Oh, was de bedoeling? Kies een vat. Oké, gaan we voor de linker of rechter? Weet je wat, we gaan voor de rechter. Die voel ik wel. Die gaan we in de fik steken, of niet? Oh, is dat een kat? Nou, dan nemen we toch de linker barrel. Wat zit daarin? Goud? Sleutels van een scooter. Yo. Oh, nee. Oh. Nou, we zitten dan op een scooter. We gaan weer stelen, hè. Waarom zijn wij in één keer een crimineel geworden? Ik wil wel een goede zwerver zijn. Praise the Lord. Dat is precies wat we nodig hadden. Maar wat gaan we doen? Waarschijnlijk gaat het over deze tank. Houd het of... Nou, we hebben genoeg gas. Weet je wat? We gaan het jatten. We gaan het jatten. Kom op. Stelen. Huh? En we zijn op onze mel gegaan. Nou, we hebben wel genoeg gas. Dan gaan we daar toch wel voor. Waarom deed ik nou weer mijn handjes omhoog? Oh nee, daar hebben we weer die gangster. Die gast probeert altijd van mij te jatten. Laat die bike hier, oké? Geef die bike aan mij. Kom maar, geef het aan mij. We laten het achter omdat het toch maar een bedrijfsbike is. Of we zeggen gewoon nee, we zeggen gewoon nee. Respect plus iedereen. Nog meer gangsters, hij is terug. Rival gangster. Maar wacht eens even. Hoezo een rival gangster? Die gast staat letterlijk achter je die ik net heb aangereden. Maar wat zegt hij? Wat top wat je hebt gedaan bij die andere gang. Wees onze broeder. Maar wat gaan we doen, dames en heren? Ik wil schoon geld verdienen. Dankjewel, meneer. Of we zeggen, of course, brother. Zullen wij ook een gangster worden? Ja, sure. Of course, brother. Ik wil daarbij. We worden met open handen... Oh my god, we zijn nu echt een gangster geworden. Level 19 iedereen. Wat de hel is dit? Een muzikant is zijn geld aan het oppakken. Wat ga je doen? Oh my god. Gaan we zijn gitaar pakken of gaan we zijn geld jatten? Weet je wat? We jatten zijn geld. We krijgen een map, hè? Ik ken deze game nu langer dan vandaag. Dan jatten we toch maar gewoon zijn gitaar en rennen weg. Gaan we hem slaan? Kon je dan nu ook gewoon niet het geld jatten? Hij was toch neer. Oh god. Oh god, we hebben hier de politie. Oh my god, waarom waren we Timo weer aan het bedreigen trouwens? Damn, wat ga je nu doen? Wegrennen of jezelf opgeven? We gaan wegrennen. Ren! Het was te verwachten dat wij in deze problemen zouden komen. Oké, we geven onszelf al op. We gaan naar de gevangenis, hè? Oh god, we zijn nu in de gevangenis. Wie is deze man hierachter? Oh, wacht eens even. We krijgen nu 3 keuzes die we moeten doen. Oh my god. Oké, waarom liggen wij daar trouwens op de grond en we zitten daar gewoon niet? Wow, denk je wat ik denk? Ja, ik voel het wel, hè? Gaan we het houden? We willen niet langer tijd in het gevangenis of is niet de correcte key. Weet je wat? We zeggen wel niet de correcte key. Maar waarom pak je het alsnog dan? Wij zijn eerlijk en we krijgen gewoon een map. We wilden het teruggeven. Dit spel is zo raar. Weet je wat? We gaan een key pakken. Wij gaan hem meenemen. Take it! Of worden we weer gemapt straks? We gaan weer gemapt worden. Oh! Oh! We worden niet gemapt. Dit spel houdt van me. We gaan nu proberen te ontsnappen. Maar wat gaan we doen? Gaan wij het heel langzaam proberen te openen? Of we gaan hem afleiden en dan de sleutel gebruiken? Laat hem afleiden. Dat was zo te zien. Ik bedoel, hij rent nu weg en nu kunnen we gewoon ontsnappen, joh. Yo, dit spel houdt van me. Ik ben zo'n goede zwerver. Hé, daar is die gast weer. Ga je je vriend ook bevrijden? Nee. En dat was zo te zien. De bedoeling. Fuck hem. Je kunt niet weggaan met deze outfit, maar wat gaan we pakken? Gaan wij verkleden als een schoonmaker of als een politie? Weet je wat? We gaan verkleden als een politie. Wij zijn Big Brain. Oh god. We worden weer gemapt, hè? Oké, we worden wel een schoonmaker. Laten we die meenemen. Nu worden we tenminste niet gemapt door de politie. So complete. We krijgen weer een outfit. Wat krijgen we nu? Ah, deze voel ik niet. Ik blijf liever een zwerver. Ah, we gaan zo te zien dit wagentje stelen. Oké, die voel ik wel. Ik kan maar één ding zeggen. Word vervolgd. Abonneer jongens, please. Dankjewel.